Faide, Mineng Namarova en welkom bij Spangtori. Vandaag gaan we een hele belangrijke uitdrukking leren. Mide. Mide betekent letterlijk ik ben er of ik ben hier. In het dagelijks gebruik is het een standaard antwoord op je vraag Fayutang. Wat betekent hoe gaat het met je? Wanneer iemand zegt Fayutang, dan antwoord jij met Mide. Ik ben er. Het gaat goed. Je laat daarmee weten dat alles in orde is. Laten we de volgende voorbeeld doen. Fayutang. Mide. Fafyu. Mide boom. In het korte gesprekje zie je hoe eenvoudig en krachtig mide is. Laten we het nu samen oefenen. Zeg het hardop na. Mide. Nog een keer. Mide. Heel goed. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.